Want ik sta hier met Niels. En Niels, jongens, wat's up? Hallo, hallo. Ja, gaat lekker. Ja. Wat voor muziek gaat er straks onder het skateboarden? Dan mag jij een keer kiezen. Ik heb Johnny Cash. Johnny Cash. Ik ga iets in de trap van Johnny Cash zoeken. Hé, hey, jongens, wat een wedstrijd. Ja, het wordt lekker gerold. Kleintje worden erg goed. Ja, het niveau is in de omstreek hier aardig hoog. Dus we hebben eindelijk mooi weer. Dus het gaat helemaal goed komen vandaag. Ja, het is niet veel geweest dit jaar en nu vandaag. Ja, zoals het hoort, hè? Ja. Toch? Heerlijk weer. Ja, heerlijk. Precies. Hey, ik heb hier één keer in het park gerold. Het is echt ik vond het een van de lekkerste parken. Hoe kwam dat, Niels? Door heel veel overleg met de skaters. En heel veel overleg met Carve, die het uiteindelijk definitief ontwerp heeft gemaakt. Die het heeft gebouwd, zeg maar. En gewoon over en weer praten met elkaar. En daar kom je op dit uit. Jullie wel constant vinger aan de pols houden? Ja, ik ben hier meerdere keren geweest om te kijken hoe het gaat. Maar ja, als het eenmaal in gang is gezet, dan doe er weinig meer aan. Maar ja, weet je wel, de afwerking is gewoon het belangrijkste. Ja. En daar moet je gewoon echt bij betrokken zijn. Ja. Dat is zeker ook wel de manier om een skatepark te bouwen. Skateboarders met goede bouwers. Ja, dat vind ik wel. En vooral het ontwerp valt of staat bij input van de skaters. En het bouwen, ja, uiteindelijk moet een aannemer het bouwen. En die moeten wel de nodige ervaring hebben. Nou heeft toevallig de aannemer die dit heeft gebouwd, had al een aantal andere skateparken gebouwd. Dus die wisten waar het om ging. En het is redelijk tot zeer goed gelukt eigenlijk. Ja. Ja, maar goed, er zijn weinig jongere werkers die helemaal midden in het skaten zitten. En dat was natuurlijk ook het geluk gewoon. Dat ik gewoon zelf al jaren in die skateboardwereld meedraai. En ze wouden hier gewoon wel weer een park neergooien met wat standaard objectjes en zo. En toen ik hier kwam werken, 4 jaar terug, was het meteen van, er moet een grote park komen. 2 keer op de kleine pleintjes in Zutphen zijn 2 kleine pleintjes. Plein is te klein contest georganiseerd. Ook extra zo van een heel klein pleintje waar dan 800 man stond. Dat kan gewoon niet. En toen heb ik aangegeven, je moet gewoon de gasten erbij betrekken die er verstand van hebben. En toen kwam bij Niels en Carp en en zo is het gewoon echt super goed gegaan. Gewoon echt heel gezellig gewoon. Een van de handen van de Two Speedway Boy. Ja! Yeah! Dat is een hele vette debuut. En dat zal nu niet heel anders zijn. Bullshit Pymo. Naast met de Bullstory overheen. Een van de Nederlandse topskaters in de pool. Dus wat je hier ziet is gewoon fijn genoeg. En ook Jelle heeft aardig wat speed in de bol. Zo hoort het, hard rijden. Oh, 18 jaar. Daar gaat ie. Volgende Pijbel. Full speed door de bol heen. En die cradle in. Juist. Rosa Demi over de hip. En nog 5 seconden voor Romian. Wat een vette wedstrijd. Zeker. Wat een vette shit hier. Ja, vind ik echt. Ja. Ik bedoel, het is gezellig, lekker weer. Je kan kroketje halen. Koken, ijscreams, alles gewoon. Ja. En gaan we nog veel meer evenementen zien hier op deze plaats? Ja. Dit is sowieso een jaarlijks terugkerend geheel. Het is nou de eerste keer en we hopen dit jarenlang vol te kunnen houden. Ja. Dus het moet uitgroeien tot toch wel een echte grote wedstrijd. En verder, Niels zou het ook het een en ander gaan organiseren. Dus, Is er misschien ergens een website waar we meer informatie kunnen vinden? Ja, www.skateparkzutphen.nl. Ja. Daar staat meer informatie. En hij is aardig up-to-date, alleen layout ziet er op dit moment. Hij staat al lang, weet je wel. We moeten er eigenlijk wat aan doen. Maar je weet, af en toe aan een lauwe kant. Maar kom goed. Ja. En als we ook zo'n killer park willen hebben, waar moeten we daar naartoe?
burnsideconstructions.nl, hè? Of gewoon burnsite.nl en dan pak je even het linkje. Oké. Nou, ik zet een link weer in de show notes. Dat was het voor deze Fitcast. Wil je meer informatie over deze Fitcast of ben je op zoek naar de show notes? Ga naar www.iskateboard.eu. Vragen of opmerkingen natuurlijk weer naar whatshot@iskateboard.eu. Heb je nou zelf ook een heel cool filmpje en je zou willen dat we dat in de Fitcast gaan zetten? Geef me even een mailtje. Even voor jou, Kom. Oké. Rikrippen. We gaan een keer met rikrippen. Oké, jongens, dank jullie wel. Hey, mazzel. Thank you, man.